Bedankt, Karel. Ja, ik heb deze titel dus gekozen voor deze openingszitting van dit vak. En ik wil vooraf eigenlijk de rector, de vice-rector, de collega's bedanken. Oei, het is hier heel snel. Bedanken voor de eer. Het is wel een eer om eigenlijk dit de openingscollege te mogen geven. Ik wil mij richten ook naar de studenten, want toen ik dit voorbereidde, moest ik in de tijd teruggaan en denken, dat is nu ongeveer 50 jaar geleden, dat ik, oei, het is hier echt automatisch, redelijk eigenzinnig in de Universiteit van Gent stond. Je ziet, naar een creatieve universiteit was het op dat ogenblik. Ik ben iemand die gestudeerd heeft in de jaren 60. En dat waren woelige jaren 60, waar in elk geval redelijk eigenzinnige creativiteit aan bod is gekomen. Ik wil een paar punten met jullie doornemen, die eigenlijk het werk dat we hier doen en de inzichten die hebben meegebracht eigenlijk verduidelijken en waaruit ik mijn positie in de grote problematieken van de wereld vandaag probeer te verduidelijken. Eerste stelling, het is al een aantal keren aangehaald: mondialisering is verstedelijking. Wanneer we vandaag nadenken over de toestand van de wereld, dan doen we dat in het kader van het proces van de globalisering, de mondialisering. De wereld is sinds de laatste 20, 30 jaar één geworden, of meer één geworden. Er is één grote wereldmarkt gekomen. En dat heeft voornamelijk in alle landen, in alle staten, de verhouding tussen markt en staat gevoelig omgedraaid in feite. Om het kort, een beetje kort door de bocht ook, maar om het kort te formuleren: de wereldmarkt bepaalt wat politieke overheden nog kunnen doen land per land. En zeker in kleine landen als het onze. En dan nog een land dat probeert daar twee of meerdere landen van te maken, is het steeds moeilijker om een eigen maatschappelijk project op te zetten dat niet rekening houdt met die concurrentiepositie in de wereldmarkt. En dus in onze literatuur verwijzen we dan naar het einde van het Fordisme. Het Fordisme wat het dominerende maatschappelijk model was na de Tweede Wereldoorlog. En heel die ontwikkeling heeft een gevoelige verschuiving teweeggebracht in de verhouding tussen enerzijds wereldsysteem en anderzijds het systeem van de natiestaten. Sinds de 19e eeuw is de wereld politiek, maatschappelijk georganiseerd in landen, hè, een zeer vernuftige wijze trouwens. Hè. Overal ligt er een land en nergens liggen er twee landen op elkaar. En als je vooral in de derde wereld kijkt, dan zie je dat veel van die landen waarschijnlijk op de hoek van een keukentafel zijn getekend met een latje of zo, hè. Waar het vanuit geografisch standpunt altijd moeilijk is om te kijken wat die grens eigenlijk juist uitmaakt. Dat is het systeem waarin we ook de democratie hebben uitgevonden. De democratie is maximaal in een land georganiseerd, hè. Tussen de landen begint de diplomatie, begint internationale verhoudingen. En dus aan de andere kant heb je een wereldsysteem dat in de laatste 30, 40 jaar echt dominant is geworden. En dat er heeft voor gezorgd dat in de verschillende landen er een proces van deregulering, privatisering en liberalisering aan bod is gekomen. En dat is een wereldwijd fenomeen vandaag. Zo erg zelfs dat we een beetje, en het laatste onderzoek van collega Elgardus wijst daar nog een beetje op, dat het gevoel ontstaat, en ik weet niet hoe het jullie gevoel is, maar dat we de greep op het collectieve, de greep op de gebeurtenissen een beetje verliezen. Twee belangrijke effecten van heel dat proces, kort aanstippen. Maatschappelijk betekent dat we, van als je de jaren 60 vergelijkt met vandaag, dat we overal in gedualiseerde samenlevingen zitten. Daar ook kort even te situeren. Eigenlijk is de economie heeft niet heel de bevolking nodig. En we zitten dus in een samenleving waarbij die nieuwe economie, die is ontstaan, een stuk hooggeschoolde, zeer actievere, zeer flexibele werknemers nodig heeft, maar waarbij een belangrijk deel van de bevolking eigenlijk
geen functionaliteit daarmee heeft. En daar waar de jaren 60 gekenmerkt waren door een algemene tewerkstelling, heb je dat in de laatste 20, 30 jaar niet meer, heb je structurele werkloosheid. En een tweede belangrijke verandering die is opgetreden, is wat we genoemd hebben de cultural shift. Hè. Het verschil tussen hoge en lage cultuur is eigenlijk opgegaan in één grote consumptiecultuur. En waarbij er dus ook, zal ik maar zeggen, in de samenlevingen de beschaving, de beschaafde of de elitaire en de volkse culturen, waarbij die zeer sterk doorheen gemengd zijn. Met andere woorden, er is een lang proces van een paar decennia die eigenlijk deconstructie, destructurering eigenlijk in zich draagt, waarbij de oude vormen en gedachten voor een sterke mate zijn afgebouwd in feite. En in heel dat proces is het belangrijk op te nemen dat dat in steden gebeurt. In het begin van de 20e eeuw leefde 10% van de wereldbevolking in steden. In het begin van deze eeuw meer dan de helft van de wereldbevolking in steden. En in de meest ontwikkelde, continenten is dat driekwart van de bevolking. Dus mondialisering is verstedelijking. Dat gebeurt in steden en in een stedelijke context. En dat gebeurt eigenlijk in een grootstedelijke context zelfs. In 1900 waren er maar 11 steden van 1 miljoen inwoners. In 2015 545 steden van 1 miljoen, met al 14 steden van meer dan 20 miljoen inwoners. En dat is een proces dat, verder gaat, dat doorgaat. En dus waar we in feite mee te doen hebben, is een voortdurend proces van metropolitane organisatie van de menselijke, samenleving. En als je die cijfers ziet, en als je zoals ik daar al een aantal jaren grondig bekijkt wat de effecten zijn van de mondialisering op de organisatie van de samenleving, dan kan het niet anders dan dat we daar moeten over nadenken. Een stedelijke samenleving, zal ik betogen, is iets anders dan een nationale samenleving. Hè. Een stad is geen land. Zie hier een kaartje even snel van de plaatsing van die steden. Ik merk al onmiddellijk op dat de meerderheid van die grote steden van 1 miljoen kuststeden zijn. En als we dus niks doen aan climate change, en we doen niets aan climate change, zullen de oceanen dus van niveau verhogen. En dat betekent dat miljoenen mensen van plaats zullen moeten veranderen. We waren vorig jaar voor onderzoek in Mumbai. Mumbai is een stad van meer dan 12 miljoen inwoners. Op twee derde daarvan, twee derde gebouwd op de mangroven. Als daar een zeespiegelstijging is van minder dan een meter, loopt twee derde van die stad onder water. 500 miljoen Bangladeshi zijn bedreigd door de climate change. En dus ik laat het aan uw verbeelding over. Als die mensen zich moeten verplaatsen, dat ze waarschijnlijk niet 20 kilometer verder hetzelfde leven opnieuw gaan beginnen. En dus ik wil aan onze overheden merken, als ze vandaag na de 251ste formulier al niet meer op één dag ingevuld krijgen, wanneer er een aantal mensen toekomen, dan kan ik zeggen, you ain't seen nothing yet in de komende jaren. Migratie is iets wat vandaag eigenlijk maar in een beginfase aanwezig is. En je ziet hier, ik ga daar niet in detail op ingaan, je ziet hier die concentratie eigenlijk in stedelijkheid en vooral in kustgebieden. Verstedelijking, grote steden, en uiteindelijk zie je ook dat de kanteling van economie, vooral in de meest ontwikkelde gebieden, van een industriële naar een post-industriële economie, ook een stedelijk fenomeen is. Ook daar geen tijd om in detail op in te gaan, maar in de jaren 60, 80, zeg maar de hoofdjaren van de industriële epoche, zie je dat de meeste van die steden die hier opgesomd zijn, het economisch minder goed doen dan het nationaal gemiddelde. Als je het vandaag bekijkt, de meeste van die steden die hun post-industriële draai hebben gemaakt vanaf het midden van de jaren 90, zie je dat ze het beter doen dan het nationaal gemiddelde. Het is gewoon een indicatie van het feit dat de rijkdomproductie vandaag in een stedelijke context
De stad maakt dus maakt de wereld. En dus die stedelijkheid is niet alleen een kwestie van maatschappelijke concentratie, is ook een kwestie van economische concentratie. En ik werk dus zeer graag met dit citaat van een collega die in een inleiding van zijn boek Planet of Slums aangeeft dat die transitie een zeer grondige transitie is. Dus wat ik al wil meegeven eigenlijk, wat mijn grondige overtuiging is, dat is we vandaag transitiedenken moeten doen, dat het niet gaat over een beetje amenderen van wat in de 20e eeuw is opgebouwd, maar gaat over een grondig herdenken van het menselijk samenleven. Even grondig als de neolithische, je weet de revolutie waarbij nomadische groepen gesetteld zijn en eigenlijk het begin van de landbouw hebben ingeleid, of de industriële revolutie. En dat betekent dat we eigenlijk, wat ik in mijn werk zeer veel doe, is bijvoorbeeld proberen te vergelijken met het midden van de 19e eeuw. Want het grote verschil met de toestand waarin we zitten, is dat we wat de neolithische en de industriële revolutie betreft, weten waar ze geland zijn, waar ze gestabiliseerd zijn, die transities, en dat weten we vandaag hoegenaamd nog niet. We weten niet waar het in de 21e eeuw zal eindigen. Maar als je de auteurs leest van het midden van de 19e eeuw, zelfs de meest geniale onder hen, zoals Karl Marx, niemand heeft de welvaartsstaat van de 20e eeuw, of niemand heeft het Fordistisch industrieel model voorspeld in die periode. En het is eigenlijk met die mindset, denk ik, dat we vandaag als intellectueel, als onderzoeker, maatschappelijk moeten bezig zijn. Als we dus kijken naar die steden en die stedelijkheid, dan zien we dat zo. Dit is eigenlijk België. Dus wat je hier ziet, het Brussels oog. Dus onder ons gezegd, wat je niet ziet, is de Vlaamse ruit. Wat je ook niet ziet, is de Waalse driehoek. Dat is alleen maar, zal ik maar zeggen, in de planningbureaus van de staat zijn die kaarten aanwezig. In werkelijkheid, de reële ruimtelijke orde is deze vorm van ruimtelijke orde met Londen, met de Randstad, met het Ruhrgebied, met Parijs, met elkaar verbonden. In werkelijkheid is Europa, is dit eigenlijk de projectie van Europa, waarbij je dus die oude verstedelijking in de Laaglanden ziet, Noord-Italië, de verbinding met de Rijnsteden. En als je dat dus bekijkt, als je dus een combinatie maakt tussen de stedelijkheid, aantal inwoners en economisch belang, dan zie je in werkelijkheid dat centrale gebied van Europa ontstaat. Minder dan 20% van de oppervlakte woont 60% van de Europeanen en heb je 72% van de economische productie. In werkelijkheid is Europa een centrum-periferie dynamiek. Een centrum dat de blauwe banaan soms noemen, van zuidelijk Engeland over de Lage Landen, Ruhrgebied, Beieren tot Noord-Italië. Dat is eigenlijk dat centrale gebied. En ook voor de mensen die geïnteresseerd zijn, zijn de economische ontwikkelingsgebieden in de late middeleeuwen. En dan zie je eigenlijk diezelfde concentratie en ruimtelijke structuur die daar aanwezig is. En dus het is dat centrale gebied dat ook in internationalisering, in connectiviteit naar voren komt en als een centraal gebied naar voren komt. En dus vanuit de interesse voor Brussel bijvoorbeeld. Brussel ligt natuurlijk in dat centrale gebied ook om een aantal redenen. Dat is een heel belangrijk aspect van de dynamiek ook van deze stad. Dus die nieuwe wereldorde is niet alleen een stedelijke wereldorde, maar die orde heeft ook een andere geografie. Territorialiteit wordt vervangen door netwerking. A space of places wordt vervangen door een space of flows. En wat er eigenlijk gebeurt, is dat die stedelijke interconnectiviteit, dat het daar binnen is, dat wereldsysteem, dat die wereldmarkt in feite functioneert. Een genetwerkte stedelijkheid, zoals het opnieuw, voordat de landen bestonden, in de latere middeleeuwen renaissance in feite bestond. Een connectiviteit die vandaag de landsgrenzen overschrijdt. Op minder dan 2 uur ben je van Brussel in die andere grootsteden. 1:20 naar Parijs, dat is veel sneller
dan van de banlieue van Parijs naar het centrum van Parijs. Daarboven kan je hier een burgershuis kopen voor 20% van de prijs van Parijs. Heb je in België geen belasting op vermogen. En dat zijn dus goede redenen om te verklaren waarom de grootste groep niet-Belgen in Brussel niet de Marokkanen zijn, maar de Fransen. 55.000 Fransen zijn in Brussel gedomicilieerd. En dat zijn niet de meest arme mensen in deze stad. Dus Brussel is in heel dat proces een kleine wereldstad geworden. En dus ook daar zal ik vandaag niet op ingaan, maar de grote paradox van Brussel is dat je in diezelfde periode, 30, 40 jaar, een land hebt dat doorheen een aantal staatshervormingen probeert van een unitaire staat twee landen, of meerdere landjes te maken, maar altijd op hetzelfde 19e eeuwse principe, namelijk eentalige monoculturele territoria, terwijl in werkelijkheid die stad ondertussen een cosmopolitische stad is geworden, geconnecteerd met andere steden. En dus niet alleen, is op alle indicatoren is Brussel eigenlijk geen Belgische stad meer en zit in een ander register eigenlijk te spelen. Hoe wordt dat vandaag uitgelegd, die nog altijd op deze manier? Europa wordt voorgesteld op deze manier. Je ziet dan het grote land Frankrijk, Franse vlag en achter die vlag allemaal Fransen. Of het meest bevolkte land, Duitsland, daarin met de Duitse vlag en achter die vlag allemaal Duitsers. Met uitzondering dan van de 4 miljoen Turken die daar wonen. Maar wat doen die daar eigenlijk? Die hebben toch hun eigen vlag en hun eigen territorium. We blijven Europa vertellen met een mentale kaart van landen waarbij we denken dat daar naties achter zitten en dat naties gekarakteriseerd worden door mensen van ongeveer dezelfde soort. En de keer dat je de grens oversteekt, kom je andere soorten tegen. In werkelijkheid is dat natuurlijk helemaal niet het geval. En we zijn dus grote pleitbezorgers om in het Europese project deze soort mentale kaart, wat de werkelijke dynamiek is eigenlijk in te stellen, van te leren leven in genetwerkte metropolen. En van dat voor te stellen van de problemen van democratie, van representatie, van interactie, op die manier te bekijken. Tweede hoofdstukje van het verhaal dat ik wil vertellen. Laat ons eens even kijken naar de belangrijkste problematieken waar wij als onderzoekers, als geëngageerde intellectuelen, ons mee moeten verhouden. Ik denk dat er na de 20e eeuw en in die kanteling drie systemische uitdagingen, drie uitdagingen die het wereldsysteem eigenlijk omvatten, die dus echte wereldproblemen zijn, en die het kenmerk hebben, en vandaar mijn titel ook een uitdaging voor deze generatie. Ik denk dat de jonge mensen in deze zaal de eerste generatie is in de geschiedenis van de mensheid die de verantwoordelijkheid krijgt om de destructie die de menselijke activiteit met zich brengt, zelf te repareren. Met andere woorden, er zijn een aantal destructies die gepaard zijn gegaan met heel die industriële ontwikkeling, 150 jaar sinds het midden van de 19e eeuw, gedurende de 20e eeuw, en waar men altijd vanuit is gegaan dat de problemen die ik haal zich min of meer zelfregulerend oplossen, buiten de menselijke activiteit. En waar wij vandaag mee geconfronteerd zijn, en vandaar de grote ethische, morele verantwoordelijkheid van onderzoekers, van studenten, van mensen die op een of andere manier met kennis in contact komen, dat is dat we verantwoordelijk zijn, dat kennis ons onmiddellijk verantwoordelijk maakt eigenlijk voor de daden, voor de systemische, voor de organisatorische gevolgen in de menselijke samenleving. Eerste mondiale uitdaging heeft te maken met onze verhouding met de natuur. Ik ga daar niet in detail op ingaan. Iedereen weet dat onze voetafdruk veel te hoog is. Dat wij nu al leven alsof er meer dan één planeet is. En inderdaad, indien de Indiërs en de Chinezen
aspireren naar dezelfde levensstandaard en hetzelfde consumptiepatroon dan dat in West-Europa of Noord-Amerika het geval is, dan gaan wij recht naar een grote catastrofe. En dus die climate change is maar één aspect eigenlijk, het meest dringende, het meest zichtbare, omdat daar, waarom wordt dat zo op de agenda gezet? Omdat daar irreversibele, systemische gevolgen aan de orde zijn. Maar als je het probleem neemt van de biodiversiteit, als je het probleem neemt van uitputting van grondstoffen, dan zit je eigenlijk met het overschrijden van de draagkracht van de planeet. En als je dat bekijkt, in 2013 werd er 40 miljard ton CO2 uitgestoten. Dat was 2% meer dan in 2012. En 60% meer dan in 1990. En we zijn 20 jaar, hebben we het Kyoto-akkoord getekend. In werkelijkheid is dat dode letter gebleven. Er zijn een aantal maatregelen genomen, maar in elk geval, als je het vergelijkt met de systemische ontwikkelingen, is de uitdaging niet ernstig opgepakt. Ik blijf overtuigd van het feit dat er niet ernstig mee omgegaan wordt, dat er blijvend omgegaan wordt met een 20e-eeuwse mentaliteit van de natuur zal zich wel herstellen, in zekere zin. De zelfregulatie zal het wel oplossen. God non. Dus zeg niet dat we het u niet gezegd hebben binnen een aantal jaar. Tweede grote systemische uitdagingen, de sociale ongelijkheid. Onmenselijke sociale ongelijkheid. Minder dan 10% van de wereldbevolking bezit meer dan 80% van de rijkdom. Bijna 70% van de wereldbevolking bezit slechts 3% van de rijkdom. De helft van de mensheid leeft op minder dan $2,50 per dag. 80% van de mensheid leeft met minder dan $10 per dag. Ik kan die data uitbreiden, ik heb daar geen tijd voor vandaag. Ik wil alleen wijzen op het feit dat het niet alleen gaat om een naastenliefdeprobleem, om een ethisch probleem. Dat de structuur daarvan ervoor gezorgd heeft dat in de laatste 30 jaar de markteconomie vooral gefinancialiseerd is. En dus eigenlijk voor 30% draait op pure speculatie, op pure virtuele rijkdomproductie die geen materiële referenten meer heeft. En die regelmatig instaat voor geweldige destructie in de economische sfeer. En een tweede belangrijk gevolg daarvan is dat een markteconomie kan alleen maar beantwoorden aan koopkrachtige vraag. Indien die koopkrachtige vraag geconcentreerd is bij een bepaalde groep van de mensen, dan is het vandaag rendabeler om luxe sakkoschen te maken dan om de basisvoorzieningen van de meeste mensen te voorzien. Dat is een pure economische logica. Je kan daar van alle modellen opbouwen. Indien de rijkdom niet drastisch herverdeeld wordt, en zodanig dat er financiële middelen zijn om de behoeften van die meerderheid van de bevolking te beantwoorden, zal de huidige economische structuur daar niet serieus mee omgaan. Derde grote uitdaging, die overal in de wereld voorkomt, dat is de megging van de mensen. De mensen zijn in beweging getreden. Je hebt migratie, niet alleen vluchtelingen, maar je hebt ook en vooral het fenomeen van wat we noemen superdiversiteit, waarbij dat in die steden de communautaire identiteiten in verschillende subidentiteiten worden opgedeeld. Als je dat in detail bekijkt, het onderzoek is het vandaag het oude gegeven van we weten welke taal de mensen spreken, dus we weten ongeveer welke cultuur ze hebben. Of we weten welke cultuur de mensen hebben, dus we kunnen ongeveer hun dagelijks leven, hun gedragspatroon voorspellen. Of we weten hoe het gedragspatroon is, we weten welke sociale banden. Al die basis sociologische gegevenheden, vergeet niet dat het eerste grote sociologische boek op het einde van de 19e eeuw Gemeinschaft und Gesellschaft heten, nog altijd twee begrippen waarbij denken dat we de samenleving mee kunnen verklaren, gemeenschap
en maatschappij. Wel, nu, al die zaken moeten grondig in vraag worden gesteld. Onderzoek aan onze eigen universiteit van collega Rudy Janssens, die regelmatig bekijkt hoe de talen gebruikt worden in Brussel, geven aan dat slechts 47% vandaag in Brussel het Frans als regelmatige taal, als belangrijkste taal gebruikt. Het Engels is al de tweede gebruikte taal, het Nederlands en dan vormen van Arabisch. Als je die cijfers bekijkt en je vraagt aan de mensen welke taal spreek je goed of zeer goed, dan zie je dat het Frans nog altijd de lingua franca is. Maar ook daar is er in de laatste taalbarometer een eigenaardige knik gekomen, want dat was in de vorige jaren, vanaf het begin, eerste decennium, 95%, dus je sprak elkaar aan in het Frans in Brussel, maar nu heb je al 12% van mensen die slecht of niet Frans hebben. Het Engels is de tweede lingua franca geworden, het Nederlands door de kracht van het onderwijs, dus bij schoolgaande van mensen die gescholariseerd zijn, een kwart van de bevolking. Arabisch is geweldig toegenomen. Wat voor mij het meest sprekende is in die laatste taalbarometer, dat is dat je in Brussel nog 5,5% van de huishoudens hebt waar die alleen Nederlands spreken, thuis. Dat je slechts 33% van de huishoudens hebben die Frans spreken thuis. En dus het belangrijkste gegeven is dat 61% van de huishoudens in Brussel taalgemengd zijn. Dat mensen dus in hun intimiteit meerdere talen gebruiken. Maar eens terug uitnodigen, als je daar mij wilt over horen, ik kan daar ook een boom over opzetten. Maar enfin, als die mensen een kindje hebben, dan moet je daar ofwel in het Belgisch staatssysteem een klein Vlamingske of een klein Franstaligske van maken. De conceptie van meertalig onderwijs, van gemengd onderwijs, van stedelijk onderwijs, is een zaak die nog verder moet worden ontwikkeld. Dus, verschillende grote uitdagingen. Het is niet voor niks trouwens dat Breugel in de 16e eeuw in Brussel deze toren van Babel heeft geschilderd, wat een van de meesterwerken is van de kunst. Dat Brussel is zeer vroeg in haar ontwikkeling een politiek centrum en een meertalige cosmopolitische stad geworden. Dat is deel eigenlijk van de historische ontwikkeling van die stad. Wat nu opvalt is dat die wereldproblemen, die grote systemische uitdagingen, voor de steden een onmiddellijke dringende agenda zijn. Landen kunnen zich permitteren om akkoorden te tekenen en ze niet uit te voeren, om daar ideologisch over te bakkeleien, om over percenten en statistieken te bakkeleien. Steden, of ze nu door rechtse of linkse burgemeesters worden geleid, die zijn geconfronteerd met files, die zijn geconfronteerd met de problemen van fijn stof, die zijn geconfronteerd met grondstoffen, die zijn geconfronteerd met sociale ongelijkheid en een sociale geografie. Dat zijn onmiddellijke punten, onmiddellijke agendapunten. En dat betekent dus dat we een transitiedenken moeten opzetten, denk ik, die beantwoordt aan die metropolitane ontwikkeling. Het zijn echte wetenschappelijke intellectuele uitdagingen. Een duurzame transitie betekent nagaan, bijvoorbeeld van Brussel, welk soort relatieve autonomie, welke verkorting van de productieketens, welke voedselproductie in het Pajottenland kan voor de stad dienen, welke duurzame transities zijn in een lokale systemische benadering. Er is heel weinig zicht op wat een lokaal systeem zou kunnen dragen. En dus watervoorziening, energie, mobiliteitskwesties, om daar, het is een grote uitdaging voor ons, denk ik, om te kijken wat daar op dat niveau te doen is. En wat we zien is, ik herhaal het, dat de juiste schaal is niet het land, is ook niet het gewest. De juiste schaal is de grootstedelijke schaal gecombineerd met andere grootstedelijke schalen. En dat is het soort onderzoek dat we in dat transitiedenken moeten opzetten. Tweede grote transitiedenken dat ook in de stad aanwezig is. In de stad, en zeker in de Belgische steden,
uitzonderlijk trouwens, zijn het de arme mensen die het centrum van de stad bezetten. Je zou kunnen zeggen, gelukkig, want in de tijd dat we allemaal naar de voorstad verhuizen, is het gelukkig dat de migranten de volkse wijken in de kanaalzone levendig hebben gehouden, want anders had je een leeg en nutteloos stadscentrum gehad. Een van de grote huidige fenomenen die we zien in die stedelijkheid, en dat is niet alleen hier het geval, dat is dat het oude model van sociale herverdeling, waarbij we één, de economie laten doen, en dan die economie belasten, en via financiële transferten zorgen dat er met uitkeringen mensen in de, laten we zeggen, zich kunnen een plaats, een overlevingspositie verwerven in de markt, dat aan zijn limieten is gekomen. En wat je dus ziet in die stedelijke context, en ik zeg het niet alleen bij ons, dat is het ontstaan op verschillende plaatsen van wat wij noemen deeleconomie. Van een transitie van dat particuliere individueel bezit met individuele consumptiepatronen naar collectieve productie- en consumptie-eenheden. Soms uit noodzaak, maar soms ook, en dat is een nieuwe vorm van solidariteit, soms ook omdat witte middenklasse mensen de kwaliteit van de controle, de kwaliteit van de nabijheid in voedselproductie bijvoorbeeld, of in de kwaliteit van bepaalde duurzame goederen, prefereren op wat er in die massaproductie en massaconsumptie wordt aangeboden. Dus een belangrijk ding waar we mee bezig zijn is de urban commons, het gemeengoed, het herwinnen van gedeeld gebruik bijvoorbeeld. Het is evident dat het oude model van individuele wagens die 90% van de tijd stilstaan en de publieke ruimte bezetten, zodanig dat de kinderen niet meer kunnen spelen in de straat, want het is allemaal parking geworden, dat een model is dat niet duurzaam is. En dat ook, de helft van de Brusselaars bijvoorbeeld heeft geen auto, is dus aangewezen op andere transportmiddelen. Dus heel dat proces van deeleconomie en dat soort denken is in de stad duidelijk aan de orde. En een derde aspect, ik zal daar ook niet meer zwaar op ingaan, is natuurlijk het samenleven in diversiteit. Een stad is geen land. Een land vertelt zichzelf op basis van een gedeeld verleden, dat, zoals we weten, geconstrueerd is, maar waarbij men doet alsof de natie, het volk, dat soort collectieve identiteit heeft die kan worden gerepresenteerd binnen het territorium. Als wij in Brussel op zoek moeten gaan voor we naar sociale samenhang kunnen denken, naar een gedeelde roots, dan zijn we verloren voordat we begonnen zijn. De meerderheid van de bevolking in Brussel heeft geen Belgo-Belgische referenties meer. En dus de twee nationale identiteiten zijn alle twee in de minderheid en bieden twee socialisatiemodellen aan. Dus wat dat betreft, historische referenties, natievorming om een stad vorm te geven, is eigenlijk een doodlopend spoor. In een stad groeit de sociale samenhang en dus de maatschappij op basis van het ontwikkelen van een lotsverbondenheid, van een project naar de toekomst toe. En dat project is intercommunautair. Tussen de culturen, tussen de gemeenschappen, tussen de godsdiensten in. Dus belangrijke uitdaging voor ons, en ik denk dat een grote theoretische verschuiving is in de dominante, in de hegemonie in de sociale wetenschappen, dat is dat gemeinschaft, gezelschap, dat er in de stad verschillende gemeenschappen zullen zijn en dat de samenlevingsopbouw tussen de gemeenschappen heen gebeurt. Ja, gemeenschapsvorming, in de Vlaamse decreten staat er nog altijd gemeenschapsvorming en van daaruit samenlevingsopbouw. In een stad, zeker in een stad als Brussel, gemeenschappenvorming, maar voldoende open gemeenschappen om de samenlevingsopbouw tussen elkaar te kunnen zetten. En ik denk dus in die zin dat die wereldproblemen, dat die eigenlijk in de stad de agenda bepalen. De stad, de grote stad, staat dichter bij de wereld dan het land. Het land staat tussen ons en de wereld in. De wereld en het wereldsysteem grijpt plaats in de stad. Het is niet zo dat de mondialisering iets is dat in de lucht hangt,
en bij groot onweer een trickling-down effect heeft, en dan we hebben de effecten van de mondialisering. Mondialisering grijpt plaats, vindt plaats. In die grote steden, en Brussel is daar een mooie case study van, wordt de wereld gemaakt. De nieuwe wereld wordt daarin gemaakt en eigenlijk zie je dat die genetwerkte steden een eigen systeem vormen naast het systeem van de natiestaat. En dat je dus eigenlijk een driehoeksverhouding krijgt tussen het wereldsysteem, het systeem van de landen en de natiestaten, het systeem van de grote steden. En vanwaar dat we betrokken zijn bijvoorbeeld met collega Barber, die hier al aan onze universiteit is komen spreken, om een wereldparlement van steden te proberen opzetten. Om de wereldproblemen niet alleen meer aan landen over te laten, die incapabel blijken om ze aan te pakken en op te lossen. En dus, als wij de 20, 30 grootste steden kunnen overtuigen om een aantal akkoorden te sluiten, heb je een kwart van de wereldbevolking onmiddellijk bereikt. En dat heeft effectief systemische effecten. Goed, laat ons een derde vraag dan stellen. Is de universiteit klaar om deze uitdagingen, die grote onderzoeksvragen en grote intellectuele uitdagingen stellen, aan te gaan? Het is evident dat de universiteiten, als je die geschiedenis vertelt natuurlijk, dat begint in de middeleeuwen. Maar eigenlijk heeft de huidige universiteit weinig te maken met die middeleeuwse universiteit. De huidige universiteit is een product van de 19e eeuw, essentieel. De moderne universiteit is verbonden met de ontwikkeling van de moderne natiestaat. En in werkelijkheid zie je dat de academische taal, zeker in de sociale wetenschappen, die overgekomen is van de succesvolle natuurwetenschappen, de organisatie van disciplines en dergelijke meer, alleen redelijk te verklaren zijn indien we effectief dat nationaal organisatiemodel van de basis eigenlijk van de steden, van de universiteiten begrijpen. Tot vandaag worden de universiteiten nationaal gereguleerd. Ik weet het, we hebben Erasmus, er zijn uitwisselingsprogramma's, maar dat blijven uitwisselingsprogramma's. Tot vandaag heb je nauwelijks een Europees diploma of een Europese accreditatie. Het maximum dat je kan hebben is dat je credits kan gaan halen elders, maar de garantie, de controle blijft essentieel nationaal. En in ons geval zelfs communautair. Dus de VUB is een instelling gereguleerd door de Vlaamse gemeenschap. En op die manier eigenlijk gereguleerd. Het is eigenlijk die rationaliteit die ons kan verklaren ook waarom disciplines en faculteiten georganiseerd zijn zoals ze georganiseerd zijn. Ik moet eerlijk zeggen dat het mij altijd verder is. De VUB heeft dat trouwens uitgegeven in 1996 in vertaling. Er is een rapport geweest van Gulbenkian, voorgezeten door Immanuel Wallerstein, die onder de titel Open the Social Sciences, die is nagegaan heeft, hoe komt het nu dat wij georganiseerd zijn zoals we georganiseerd zijn? Hè? Hoe komt het dat de geschiedenis in de faculteit wijsbegeerte en letteren zit? En niet als sociale wetenschap wordt bekeken. Hoe komt het dat de sociale wetenschappen beperkt worden door sociologie, economie, politieke wetenschappen, en dat dat aparte disciplines zijn? Wie heeft er ingevoerd dat economie en sociologie, dat aparte kennisvelden en disciplines zijn? Waarbij we trouwens vandaag een Nobelprijs economie hebben, alsof dat een exacte wetenschap is, hè, maar geen Nobelprijs in de psychologie of in de sociologie of in de politieke wetenschap. Hoe komt het dat ik met ons onderzoeksgebied sociale geografie in de faculteit exacte wetenschappen zit? Namelijk omdat dat één is met de aardrijkskunde, de geografie, en als een natuurwetenschap wordt bekeken. Hoe komt het dat de faculteit rechten, dat een aparte faculteit is, alsof die zich niet bezighouden met een sociale kwestie. En nu de logica van die organisatie die 200 jaar heeft geduurd en blijft duren, en een zeer grote, organisatorische duurzaamheid heeft, is eigenlijk alleen logisch te verklaren door de functionaliteit ten opzichte van de staat.
en de staatsvorming. En de organisatie ook van de manier waarop de samenleving in die staat wordt georganiseerd. En dan heb je een fase na de Tweede Wereldoorlog die wij, wat mij betreft, ten onrechte democratisering noemen, maar die eigenlijk een massificatie is. Een geweldige opening van de toegang en dus de toename van het aantal, hoger opgeleide mensen, die in die tijd in elk geval, een echte combinatie was. De wetenschap en de functie van de universiteit was gecombineerd met het project van de welvaartsstaat. Aan de ene kant hele debat over de relatie industrie-universiteit, aan de andere kant heel de overtuiging dat de samenleving maakbaar was, dat er sociaal management, social engineering aanwezig was. Maar nu, in die laatste periode van mondialisering die ik heb beschreven, heb je ook een transitie van de universiteit. Ons gekenmerkt door het maken van die higher education area, het Bologna-proces, dat de opleidingen heeft veranderd, maar ook vooral de logica van onderwijs en onderzoek heeft veranderd. En ik heb geen tijd om daar een uitgebreide kritische beschouwing aan te wijden, maar ik heb toch een paar dingen voor deze gelegenheid eens bijeen gekeken. Er wordt heel veel, je ziet in de pers, de rankings. En we zijn dan twee plaatsen omhoog gegaan in de ranking. Ik denk dan vanaf welke ranking. Als je even bekijkt. De Times Higher Education World University Ranking, die klassificeert 400 universiteiten. De QS World University Ranking, meer dan 700. De Shanghai Ranking, 500. Ik heb de moeite genomen voor vanavond eens te kijken naar die lijsten. Dan zie je dat de top in die rankings overeenkomt. Maar als je ziet wat de echte universiteiten zijn, waar de meeste studenten mee te doen hebben, dan zie je dat onder die top dat er een geweldig boeltje ontstaat en dat de criteria waarmee de top geselecteerd wordt, eigenlijk blijkbaar niet meer werken in het tussengebied. Dat tussengebied is niet meer geordend, daar kan je niks meer uit afleiden. Het enige wat ik daarop wil zeggen, redelijk eigenzinnig, vrij onderzoek, kritisch, we zouden dat toch eens naderbij moeten bekijken of dat effectief oplevert intellectueel wat men beweert dat het oplevert. Wetenschappelijke artikels zijn de manier waarop wij kennis maken. En het is ongeveer het enige wat nog gevaloriseerd wordt vandaag, dat zijn internationale publicaties. Ik ben eens gaan kijken bij de Science, Technology and Mathematics, de STM publishers, die geven regelmatig een rapport uit. En in 2012 was dat een rapport waar 120 uitgevers van 21 landen, die in het totaal 66% van alle wetenschappelijke publicaties groeperen, in dat rapport opnemen. Voor het Engels taalgebied is dat $9,4 miljard omzet. Op de wereld is dat $23,5 miljard. Dus in elk geval, wetenschap is big business. Dus ik vraag me af, wij schrijven gratis onze artikels, wij doen gratis de peer review, wij doen gratis de redacties, wij sturen dat op naar die grote uitgevers en wij hebben geen geld genoeg meer om de abonnementen te betalen in de tijdschriften die we zelf gratis vullen. Wel, van de 5000 titels in de Scopus database, eigendom van Elsevier, dat is geen universitaire of wetenschappelijke instelling. Hè. 28.000 peer-review tijdschriften, ongeveer 1,8, 1,9 miljoen artikels worden er gepubliceerd door 6 à 9 miljoen onderzoekers. Er is nagegaan hoeveel artikels de onderzoekers gemiddeld lezen en hoeveel tijd ze daaraan besteden. Hè. Gemiddeld 200 artikels per jaar, waar ze minder dan 30 minuten aan besteden. Ik bedoel, als je daar een econometrisch model op loslaat over de investering en het geld en de tijd dat kost. En wat nog mij meer is opgevallen, de citation index. 90% van de artikels wordt nooit geciteerd.
50% van de artikels wordt alleen gelezen door de auteur en de reviewers. Ik bedoel, als we dat bekijken in kerkelijke praktijken, dan noemen we dat rituelen. Het zou dus wel eens kunnen dat de universiteit zeer sterk met rituelen begaan is vandaag en dat het vrij onderzoek wel eens een keer grondig zou moeten bekijken waar we in werkelijkheid mee bezig zijn. Betrouwbaarheid. De meeste van ons zijn effectief erop gericht om, laten we zeggen, fraudebestendig te zijn. Ik geef één voorbeeld dat toch in het nieuws is geweest van onze collega Stapel, de sociale psycholoog van Nederland. Wel, het rapport over zijn fraude is afgezet ook. Hè. 2012 is dat rapport uitgekomen. 55 van zijn onder 30 A1-publicaties, peer-reviewed artikelen, en 10 van de 24 boekhoofdstukken die hij heeft geschreven, waren gebaseerd op totaal verzonnen databases. De fraudeur is natuurlijk de prof, maar ik stel mij dan vragen, het peer review system, does it deliver? Is dat effectief een model dat betrouwbaarheid garandeert? Blijkbaar zijn al die artikels door peer review processen gekomen, was dat een topwetenschapper en is het eigenlijk in de nabijheid een van zijn doctoraatstudenten die geen toegang kreeg tot die databases die de kat de bel heeft aangebonden. Dus mijn punt is niet dat onderzoekers fraudeurs zijn. Mijn punt is dat het peer review systeem niet zeker betrouwbare kennis eruit selecteert. En laatste punt, denk ik, in heel die uitdaging, is onze huidige organisatie in staat om de complexe onderzoeksvragen die ik heb proberen aan te geven, op de juiste manier aan te pakken. Persoonlijk denk ik dat disciplines deel zijn van het probleem en niet per se deel van de oplossing. En dat wij moeten gaan naar een herdenken van thematische onderzoeksprojecten, van het onderzoeken eigenlijk op basis van de problematiek zoals die problematiek georganiseerd is en zich voordoet. En dus, een van de aspecten van die uitdagingen wereldwijd is effectief de relatie die we hebben met de Knowledge Society. Ik heb hier de definitie die de UNESCO daaraan geeft. Een Knowledge Society generates, processes, shares and makes knowledge available to all members of society, knowledge to improve human condition. Een van de belangrijkste aspecten van de Knowledge Society is, 1. De nieuwe technologieën maken de kennis toegankelijk, veel sneller toegankelijk. En 2. De opleiding, dat is iets wat wij onderschatten in onze bevolking, maar de bevolking is, de hoogopgeleide delen van de bevolking zijn veel groter in aantal dan 30 jaar geleden. Die massificatie is effectief iets opgebracht. En als je dat combineert met toegenomen werkloosheid, met geen algemene tewerkstelling, heb je dus ook heel veel expertise die niet in de economie, die niet door bazen of door lonen, zal ik maar zeggen, wordt gedisciplineerd. En dat maakt uit dat vooral in stedelijke discussies, in stedelijke debatten, zie je dus dat, laten we zeggen, de expertise die in de civiele maatschappij aanwezig is, dezelfde kwaliteit kan genereren dan de betaalde expertise door de overheden of door de private sector. Het debat in Antwerpen over Oosterweel laat zien dat je eigenlijk een echt geïnstrueerd debat krijgt met techniciteit en expertise die in alle kampen eigenlijk aanwezig is. En dat betekent dus dat de universiteit zich de vraag moet stellen, denk ik, waar worden de onderzoeksagendas gebouwd? Hoe moet je die onderzoeksagendas maken? En dus in die zin denk ik dat het belangrijk is dat we ons onder andere in dit vak vragen stellen over de missie van de wetenschap. Ik denk dat de positie van wetenschap, wetenschapsbedrijvigheid, onderzoek, fundamenteel veranderd is en dat heeft niks te maken met slechte wil of met ethische kwesties, maar de positionering van de kennisontwikkeling is niet meer diegene
van de industriële samenleving van de jaren 60, 70, 80, waar eigenlijk de organisatie is op afgestemd. En ik denk dat het dus belangrijk is om na te gaan, en er zijn een aantal voorstellen, er zijn een aantal mensen die in een slow science beweging zitten bijvoorbeeld, en die andere vormen van het ontwikkelen van onderzoeksagenda's, of zelfs van peer review. Waarom zijn het alleen de leden van de eigen discipline die de peer review moeten doen? Ik zeg altijd, het zijn niet de wijnbouwers onder elkaar die de kwaliteit van de wijn bepalen. Je hebt daar connaisseurs. Niet iedereen kan zeggen of wijn goed of slecht is, maar er zijn er die niet zelf wijn verbouwen en heel goed weten of de wijn goed of slecht is. En zo heb je dat met de wetenschap ook. Je hebt connaisseurs die mede kunnen beoordelen en die dat buiten de nogal incestueuze organisatie zouden kunnen doen van vandaag. Dus ik bepleit zeer sterk om die stedelijke complexe problematiek om te zetten in laten we zeggen, onderzoeksagendering die niet afhangt van buitenlandse peer review, van buitenlandse publicaties, van grote afstand, maar van de nabijheid van de complexiteit van het probleem. En dan komen we in Brussel met verschillende kwesties, die ik ook niet kan behandelen, die kunnen bediscussieerd worden onder jullie, maar verschillende kwesties die niet vandaag in de huidige organisatie van de wetenschap worden behandeld. En waarbij er dus complexe vraagstellingen, multidisciplinair, interdisciplinair, met thematische onderzoeksgroepen, interfacultair, intervakgroepen, zouden moeten organiseren. Maar ga je niet vervelen, maar de mensen die met beleid bezig zijn weten hoe de organisatie zich daartegen verzet. Met een allocatiemodel, met financiering die zeer, zeer sterk, laten we zeggen, de eigenheid vereist om te overleven, wordt dat niet echt bevorderd. Laatste puntje dat ik wil bespreken is, de onderzoek doen is zeker niet meer in een ivoren toren te doen. We leven in een groot spanningsveld. Een aantal punten, en ook daar moet ik niet uitgebreid blijven bij stilstaan, maar de politieke omgeving waarin de wereld zich vandaag bevindt, is zeker geen rustige omgeving. Wij zitten opnieuw, persoonlijk ga ik niet graag terug naar de jaren 30, maar we zitten met, op een aantal punten, met een bedreiging van democratische tradities, met een bedreiging van de verlichtingsideeën. Als je kijkt wat er in Rusland gebeurt, als je kijkt wat er in Turkije gebeurt vandaag, als je kijkt wat er in Hongarije gebeurt, als je kijkt enzovoort, ik kan de zaak opsommen. Het is niet meer zo dat de markteconomie, de individuele vrijheid en de democratische ordening automatisch met elkaar samensporen. En dus wij zitten daar denk ik met een heel groot spanningsveld. Een spanningsveld dat ik ook, laat ons zeggen, vanuit mijn perspectief, situeer in die stedelijkheid is een postnationale samenleving die we moeten denken. En wat we zien in de huidige Europese crisis bijvoorbeeld is een terugplooien op de nationale identiteit, een terugplooien op het lokalisme in zekere zin, die eigenlijk niet beantwoordt aan die systemische verandering. Dus ik denk dat we oplossingen moeten zoeken. Maar ik ben ervan overtuigd dat de oplossingen niet in de jaren 60, aan het terugkeer van de jaren 60 of de jaren 70 is. En dat we dus effectief in een transitie zitten waar we de oplossing niet kennen. Het is niet gewoon een programma, het zijn experimenten en wegen die moeten worden aangegaan. In die zin, een stad is geen land. De stedelijke complexiteit kan niet eigenlijk door de klassieke vormen worden verdeeld. We zitten in werkelijkheid in een world of networked cities. En daar moeten we proberen een mentale kaart van te maken. Moeten we proberen onze verbeelding te onderschikken. En we zitten met Brussel in een heel mooie case. Niet een stadsgewest alleen, maar ook de hoofdstad van Europa. Sterk geconnecteerd met anderen, een zeer multiculturele omgeving. En ik kan u dus alleen maar aanzetten om te gebruik te maken van die omgeving. En dus ik eindig met een misschien een beetje een filosofische, een beetje een groot perspectief.
Het heeft ons een eeuw gekost, de eeuw van de verlichting, om elkaar ervan te overtuigen of om de mogelijkheid te denken om samen te leven zonder de godsdienst met elkaar te delen. Dat is eigenlijk het ontstaan van de moderne staat. En ik zeg, dat heeft een eeuw gekost. Grote denkers zoals Spinoza hebben eerst 3 boeken over God moeten schrijven voor ze eigenlijk een politieke filosofie konden ontwikkelen. Waarbij ze God overal staken, dus waren ze er vanaf en kon hij nadenken over democratische, redelijke zelforganisatie door mensen zelf bedacht. Scheiding tussen kerk en staat. Geen staatsgodsdienst. Zeer onvolledig verwezenlijk, want de meerderheid van de wereldbevolking is eigenlijk nog niet overtuigd dat je gaat samenleven zonder de godsdienst met elkaar te delen. Leidinggevende landen, Amerika, de president wordt ingezworen op de Bijbel, de koningin van Engeland is het hoofd van de Anglicaanse kerk enzovoort. Dus dat verlichtingsideaal heeft nog echt een hele weg te gaan. Vandaag wordt 16% van de Vlaamse mensen gaat nog naar de kerk vandaag. 82% van onze jongeren krijgt de plicht katholieke godsdienst in het onderwijs. De scheiding tussen kerk en staat is geen echte verworvenheid. Geen staatsgodsdienst, wat heeft men gedaan in de 19e eeuw? Wel een staatscultuur. Men heeft de staat gebaseerd op de idee van eentalige culturele gemeenschap. En dat heeft ons een 20e eeuw opgeleverd die Hobsbawm The Age of Extremes noemt. 2 wereldoorlogen, de Holocaust, de eeuw vol met ethnic cleansing, etnische zuivering. Als je natuurlijk de ideaalbeeld hebt dat je moet samenleven op basis van gemeenschappelijkheid, culturele gemeenschappelijkheid, ja, dan is het vreemde, het andere is een probleem voor het samenleven. En ik denk dat dus wat aan de orde is vandaag, de scheiding tussen cultuur en staat. Hoe kan je samenleven zonder de cultuur met elkaar te delen? Meertalig, multireligieus, multietnisch. En dat is duidelijk een stedelijke agenda. Dat is een probleem of een uitdaging in Brussel. In Brussel heeft het grote voordeel dat er geen enkele van de gemeenschappen sterk genoeg is in aantal en in uitstraling om een assimilatietraject aan te bieden aan de andere gemeenschappen. En dat betekent dat we het met het verschil zullen moeten doen. Dat het verschil niet zomaar zal verdwijnen. En terugkerend naar mijn eigen jeugd, toen ik uw leeftijd had, kan ik je dus alleen maar oproepen om daar eigenlijk een zaak van te maken. Ik denk dat onderzoekers, wetenschappers, intellectuelen, mensen die kennis opdoen en kennis verspreiden, niet aan de verantwoordelijkheid kunnen ontlopen om met de echte problemen zoals ze zich aandienen, om daarmee om te gaan. En die problemen niet, laten we zeggen, te versimpelen in een eigen vakgebied of een eigen laboratorium. Dat kan een noodzakelijke omweg zijn, maar die omweg leidt niet tot de nodige kennis, denk ik, voor de huidige samenleving, die effectief, zoals ik in het begin heb gezegd, ons de verantwoordelijkheid geeft om oplossingen te geven, want anders krijgen we irreversibele, systemische veranderingen op wereldvlak. En dus, oproep, laat onze alma mater daarvoor een laboratorium zijn. Laat ons naast de disciplines, de faculteiten, de eigen groepjes, laat ons werken aan een onderzoeksgemeenschap die universiteitsbreed en zelfs daarbuiten gedragen wordt en die effectief die uitdagingen aangaat. Ik denk dat het vrij onderzoek, ik denk dat de eigenheid van onze instelling er moet in berusten om aan de voorhoede te staan van het oplossen van maatschappelijke en menselijke problemen en dat inderdaad zonder dogma's aan te pakken. En dat is dus denk ik wat hier bij ons aan de orde is. Daar een project van maken, daar een beleid, daar een concrete werking van te maken. Dank u wel voor de aandacht en ik sta open voor.